ooit zo'n alien gemaakt. Een alien? Ja, alien pompoen. Stoer. Leuk hè? Ja, maar waarom? Om te vinden ik heel griezelig met 4 ogen. Hij lijkt ook wel een beetje op jou, of niet? Ja, dat valt nog wel mee, vind ik. En van welke planeet komt hij dan? Mars. Typisch Mars, hè? Jouw regen. Ja, hè? Ja. Wij waren wel eens in Zweden geweest. Waar? Zweden. Zweden. En hoe verlegen zijn ze daar? Nee, die zijn niet verlegen. Oh. En wat is dat? Een schemerlampje. Dan kan je hem erin zetten. Ja? En dan zet je hem aan en dan kan je kijken of die het goed doet. Vliegt je pompoen dan niet in de brand? Nou, ik weet dat nog niet, maar dat zien we gauw genoeg. Gaan we nu kijken. De stokjes. De tak zit er nog maar even houden. Ja, nou, extra enge. Ja. Zie je wel? Vind je hem ook een beetje griezelig of ben je... Ja, heel. Ja? Ja. Maar dan heb je zelf iets gemaakt wat eigenlijk heel griezelig is. Ja. Dat was misschien niet zo slim. Nou, valt wel mee. Maar zometeen in die donkere kamer, wordt dat dan niet eng? Nou, ik heb nog wel wat licht met die kaarsje, dus ik denk dat ik wel nog wat zou zien. Als we je nou stiekem laten schrikken. Nou, ja. Nou, dan zou iedereen denk ik wel schrikken. Poi viene raggiunto dall'olandese Peter Weening. Poi Weening sorprende i compagni di fuga e allunga, guadagna 40 secondi sul gruppo, fatica però sullo strappo finale. Lo toccò allo sprinter Jeroen. 6 jaar na zijn ritzege in de Tour de France. Blijlevens, oggi è il turno di Peter Weening. En 12 jaar na Jeroen Blijlevens. Een prachtige etappezege voor Pieter Weening. Oh, dat weet ik. Ah jongen, Jongen. is er hek al? Ja, zeker. Oh, we gaan een vuurtank. Ja, dan maar doe maar op, hè. Jij moet toch bij deze auto van kennen? Ja, de overwinning van Pieter Weening hier. Ja, ik hier dus het welbekende weddenschap mee van het hier. Etappe zo in het Giro, ik die auto raas. Ja, dat is dus gebeurd, wie had er ook heen geweest. Nou ja, dat had een mooi feest geweest en ja, alleen ja, helaas is het gebeurd mij. Ik hier nog even terugrijden wilt, maar ja, het moet wel vertrouwd worden, zeg maar. Want waar gaat het nou heen? Ik ga nu naar het Schroothandel Venema en dan maken we uitwanderen helien. En dan uiteindelijk komt er weer in de winkel te staan tussen de racefietsjes. En dan een soort, hoe mag het zitten? Museumstuk denk ik, dat mag het nog beschouwen. Dat ik er een droge mij had, denk ik.
Dan was er meer nog wel achter te letten, want ik zie hier aardig gevaarlijke machines. Ja, het loopt net volle van oor. Als die man niet beter die machine is, dan is het gebeurd. Dan liet ze roze autootje juist niet in de grauwe kniepers. Ja, dan is het einde oefening. Ja, het is nog net helemaal einde oefening. Die bloot nog bestaan. Dus, Nou staat een monteur, die staat op leer. Nou is het jou de taak om hier een beetje voorzichtig om te gaan. Dit moet even met oor gebeuren natuurlijk. Dit omschat moet blijven, dus dat wordt een showmodeltje. Want jou beseffen wel dat jou nog een hele bijzondere auto in de garage te staan hebt. Ja. Hier net heel duur, maar de wel een bijzondere auto, inderdaad. Sentimentele waarde, zeggen ze dan. Ja, net voor mij, maar voor hem wel natuurlijk. Oggi è il turno di Peter Wiening.